Vergoeding moet omhoog, anders haken statenleden af. Dat is heel slecht voor de dossierkennis voor Zeeland. Dat is eigenlijk heel slecht voor de inwoners in Zeeland. En verder in het nieuws vandaag. Buitenlandse studenten kunnen hun vaccinatie halen. En Jan Bostelaar is overleden. Goedenavond. De vergoeding die statenleden krijgen staat niet in verhouding met het werk dat ze verrichten, blijkt uit onderzoek. Statenleden zijn naast hun reguliere baan gemiddeld rond de 20 uur per week bezig, voor een vergoeding van €800 per maand. Dit leidt ertoe dat veel statenleden na 1 periode al stoppen. En dat is schadelijk voor Zeeland. Ik vind het niet uit te leggen naar al die mensen die zo hard werken en niet uit te leggen naar de mensen die misschien wel een steentje bij willen dragen aan de provinciale democratie, maar die gewoon moeten zeggen, sorry, ik kan het niet. En dan zijn we echt verkeerd bezig. Het ministerie van Binnenlandse Zaken liet vorig jaar onderzoek doen naar de vergoeding van statenleden. Daaruit blijkt dat de vergoeding inderdaad aan de lage kant is. Zeker in vergelijking met de vergoeding van raadsleden in een gemeente met 100.000 inwoners of meer. En dat terwijl de tijdsinvestering hetzelfde is. Daarom moet die vergoeding dus omhoog. Concludeert niet alleen dit rapport, maar zeggen ook de statenleden zelf. De omloopsnelheid van statenleden is ontzettend hoog. Als je ziet in Zeeland dat je bij de laatste verkiezingen meer dan de helft is nieuw. Dat verklaar en beloof ik. De verkiezingen daarvoor ook. Dat is gigantisch. Dat is heel slecht voor de dossierkennis voor Zeeland. Dat is eigenlijk heel slecht voor de inwoners in Zeeland. Want dat betekent dat politici soms niet altijd even eager op een dossier kunnen zitten, omdat ze die historie missen. Van der Velde denkt dat als de vergoeding gelijk getrokken wordt met die van raadsleden uit een grote gemeente, dat statenleden dan langer blijven zitten. Je hebt er maar een paar nodig die dan zeggen, hey, ik had toch wel wat problemen met mijn werk, privé, balans en het huishoudboekje. Ik blijf nog een periode zitten voor al die inwoners in Zeeland, want nu kan ik het beter rooien. Maar er is ook nog een andere kant, zegt fractievoorzitter Corina van der Vliet van de PvdA. Volgens haar gaat de lage vergoeding ook ten koste van nieuwe aanwas. Als je nu begint, en dat willen we natuurlijk, hè, we willen die jonge mensen juist actief maken in de politiek, dan moet daar wel een reële vergoeding tegenover staan. En dat is het nu niet. Want gemiddeld genomen besteden statenleden 22 uur per week aan hun statenwerk. Dat bestaat uit het lezen van stukken, werkbezoeken, commissievergaderingen, fractievergaderingen, informatiebijeenkomsten en de maandelijkse provinciale statenvergadering op vrijdag. Ik noem het ook bewust werk. Het is meer als het zijn van vrijwilliger. Maar je drive moet zijn dat je iets wil bereiken vanuit je eigen principes, vanuit je eigen idealen, je politieke idealen. Maar dan de vergoeding en verhouding. Ik vind dat het niet uit te leggen valt. Dat er hier 39 statenleden zitten die keihard hun best doen, juist om te zorgen dat onze democratie echt goed functioneert. En dat we, als de dingen buiten verkeerd zijn, dat we die met elkaar oplossen. En dat we ook de goede dingen doen voor Zeeland. Want er zijn nogal veel opgaves. Demissionair minister Kaja Ollongren heeft toegezegd eind augustus met een brief te zullen komen. En de verwachting is dat daarna de verhoging van de vergoeding snel geregeld kan worden. En dat na jaren van discussie. Goed nieuws voor statenleden, want de provinciale statenverkiezingen van 2023 komen eraan. En dat betekent dat statenleden nu al aan het nadenken zijn of ze nog door willen. En er wordt ook al druk gezocht naar nieuwe statenleden. En dan is zo'n verhoging meer dan welkom. Studenten van de University College Roosevelt in Middelburg kunnen zich vrijdag laten vaccineren. De GGD heeft voor de UCR gekozen omdat hier ook veel buitenlandse studenten zitten die wellicht nog niet allemaal een vaccinatie hebben gehad. Met deze aanpak wil de GGD lokale virusuitbraken voorkomen. Het kabinet heeft namelijk besloten dat de 1,5 meter op hogescholen en universiteiten vanaf dit schooljaar niet meer geldt. De GGD gaat de komende tijd met meer onderwijsinstellingen samenwerken om de vaccinatiegraad onder scholieren en studenten te verhogen. 3 jongeren die worden verdacht van een reeks ernstige geweldsincidenten op Schouwen-Duiveland blijven langer vastzitten. Het voorarrest is met 30 dagen verlengd. Het OM verdenkt het drietal van poging tot doodslag. Het gaat om 2 jongens van 14 en 18 jaar oud uit Schiedam en een 17-jarige jongen uit Vlaardingen. Voor de reeks incidenten zijn in totaal 9 jongeren opgepakt. 6 van hen zijn weer op vrije voeten, maar moeten zich later nog wel verantwoorden voor de rechter. De 4 kroonkraanvogels uit Terneuzen die gisteren ontsnapten zijn weer terecht.
3 werden snel teruggevonden in de buurt, maar de 4e werd pas gisteravond gesignaleerd en door de brandweer van een dak gehaald. Eigenaar Alweer van Hezen is erg blij dat zijn vogels weer terecht zijn. Die dieren zijn in gevangenschap geboren, zijn ook niet gewend om in onze natuur hier te overleven. Het voordeel is natuurlijk nu, op dit moment is er genoeg voedsel in de natuur beschikbaar, maar ze zijn het gewoon niet gewend. En dat verdienen die beestjes ook niet. Dus ja, super blij dat ze terug in hun eigen verblijf zitten en dat we ze weer gewoon kunnen verzorgen. De dieren lijken niet te erg geschrokken van een avontuur, maar om herhaling te voorkomen zit er nu wel een slot op het verblijf. Zeeland is een nieuwe snackrijker. De allereerste mosselburgers werden vandaag gepresenteerd in Ierseke. Fotograaf en kunstenaar Rem van der Bos wil met deze ziltige snack mensen helpen een bewustere keuze te maken. Ik denk dat de mosselburger een heel erg mooi alternatief is voor vlees. Ik denk dat het belangrijk is dat we de consumptie van vlees omlaag brengen. Alsjeblieft, dat is smakelijk. En de eerste fans zijn al binnen. Heerlijk. En oud-voetballer Jan Bostelaar is op 80-jarige leeftijd overleden. Hij was bekend van het Middelburgse amateurelftal dat in de jaren 60 3 keer landskampioen werd. In 2016, 50 jaar na de eerste landstitel, blikte hij bij ons met toenmalige teamgenoten terug op die bijzondere tijd. Die tribunes, hoe vol die stonden en dat was geweldig nu, dat sfeertje, iedereen kende je. Dat was gewoon geweldig, je leefde hier helemaal naartoe naar het weekend. En in een rouwadvertentie van zijn voetbalvereniging Zeelandia Middelburg wordt Bostelaar herinnerd als de bindende man in het elftal. Jan Bostelaar was al geruime tijd ziek. En op onze site en in de app kunt u een oude terugkieken-aflevering terugkijken over het kampioenschap van het Middelburgse amateurelftal in de jaren 60. 2 fanatieke haaksters hebben het plan omgevat om troostdekens te maken en te doneren aan de palliatieve afdeling van het ziekenhuis in Terneuzen. De dekens zijn bestemd voor terminale patiënten en hun familieleden. Doorgewinterde haaksters zijn het. Naomi Harreman en Jolanda Verschieren uit Terneuzen. Het is hun passie en geen patroon is hun te moeilijk. Toch roepen ze nu de hulp in van andere handwerksters. Want er wordt gehaakt voor een hoger doel. Namelijk het ziekenhuis in Terneuzen. Ze hebben 1 troostdeken. Dus vrij weinig. Ik vind het persoonlijk heel weinig. En Jolanda en ik hebben het idee opgevat om te kijken of we het voor elkaar kunnen krijgen met heel veel mensen om 35 troostdekens per jaar daar te kunnen neerleggen. Het is de laatste uren, momenten van de patiënt en soms komt daar een geur aan die deken. Soms zit je zelf, als je zit te waken onder zo'n deken. En op het moment dat zo'n patiënt komt te overlijden, dan mag die deken mee naar huis. En dan heb je nog thuis het gevoel, of de geur, of net even nog het idee dat je als je die deken even vastpakt, dat je denkt van, oh ja, dat moment, dit was mijn partner, mijn vriendin, mijn vriend, mijn beste maatje. En dat je dat moment nog even hebt. Elk jaar 35 dekens leveren. Om die te maken heb je duizenden vierkante lapjes. In haaktermen ook wel granny squares, of squares genoemd, nodig. We hopen dat de mensen granny squares of squares willen haken. Van 15 bij 15 of 20 bij 20. We hebben voor een eenpersoonsdeken heb je ongeveer al 120 squares van 15 bij 15 nodig. Zodat wij die kunnen aanbieden aan het ziekenhuis. En de squares zullen wij aan elkaar haken en er een rand rond haken. Dus degene die daar een hekel aan heeft, dat nemen wij uit handen. Wat is dat een vervelend klusje? Ik vind van niet, maar sommige mensen vinden dat een heel vervelend klusje. Mensen die zelf een complete deken willen haken, dat vinden de dames natuurlijk ook prima. De eerste dekens worden binnenkort aangeboden aan het ziekenhuis. Het was zwaar bewolkt met soms zon en een dreigende wolk, maar overwegend was het droog bij maximaal 19 graden. En morgen verloopt ongeveer hetzelfde, af en toe zon en een wolk. Maar de komende dagen wordt het wel langzaam warmer met maximaal 25 graden op zaterdag. Zet het alvast in de agenda, zou ik zeggen. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Nog een fijne avond en tot morgen.